lichaam aan te raken. Ze bent te vol, maar dat je zo naartoe. Het genot vernederd te worden is bodemloos. Bond hem vast aan de spijlen van het balkon. En elke dag huilde hij. En elke dag zei ik dat ik hem nooit meer zou laten gaan. En dat hij zijn moeder nooit meer zou terugzien. En mijn hart verhardde net als mijn pik. En hij opende huilend zijn mond. Zijn belachelijke arme mond. Terwijl zijn tranen zijn gezicht nat maakten. Het was volop zomer. De rivier trilde in het licht van de zon. Daar, in dat dal. Waarvan ik me alleen het licht nog herinner. Hoe zal jij me straffen? Het enige wat zeker is, is dat ze alleen dat deeltje van hun lichaam zullen vrijmaken om met jou te kunnen doen wat ze met jou willen doen. Ik wil je echt doden. Ik wil echt sterven. Ik zal niet ontwaken uit deze droom. Het zal echt het einde van alles zijn. Wanneer de wereld de ogen weer opent, zal het een nieuwe moord zijn. Mijn vlees wil werkelijk dood. Mijn pik wil werkelijk bloed. De vaders en de moeders, kleine, brave burgers geworden, waren gemaakt uit vochtige aarde en witte stenen. Jij wilt mij de schuld geven van jouw wonden. We weten dat het slecht is. We rangschikken ons netjes bij de anderen die, als ze het te weten kwamen, ons zouden beoordelen. En daarom oordelen we in hun plaats. Wat vertelt die onderbroek? Die vertelt in je buikelijke dodelijke nottepaar. Stuur die woorden alleen om uit te spreken voor de zachte pijn in mijn vlees. Die onderbroek vertelt over de ideologie van de dood. Wij zijn zelf het walgelijke maanlicht dat uit de hel komt opdagen. En nu de hemel ruimt voor de dageraad. Om te bidden.